Het gaat goed met het Frieske hinder. Er is vanuit de hele wereld een soort belangstelling van fokkers en menners. Zo die blikken op de hienstekeuring in het Ljouwerter WTC Expo van het weekend. En in de toekomst zijn wij kampioenen te verwachten, liek als Norbert Fjouwer. Hiest van het jaar 2013, die en algemeen kampioen. De eigenaars binnen uit te schroeven met die trippelwaardering. Ik ben gewoon voor. Het is ongelooflijk en ja. Kijk, het gebeurt niet zo vaak. Nou ja, 2 keer dat lukt dan nog wel eens. Hè. Dat is wel eens vaker gebeurd. En ja, 3 keer ook wel. Maar ja, nou lukt dat een keer. Ja, zoals ik zei, ik dacht dat ik alles al wonnen hadden. Of ik niet hoor, want ik doe niks. Hij moet het zelf doen. Maar ja, en dan nog zo'n dag erbij. En dan met de prinses Beatrix. Het was een geweldig moment. Een bijzondere kampioen dus. Maar de jury verwacht het ik heel wat van de nieuwe generatie. Zo zijn er 5 jonge hiesten die het on het zogenaamde Centraal Onderzoek meiden hebben. Meestal is het zo dat ze na zo'n 100 dagen test een beetje moe zijn en nou pakken ze het weer lekker op. Nou, dat was prachtig om te zien, omdat het echt een hele goede lichting was volgens ons. Met 2 Norbertzonen die allebei zich ook fantastisch lieten zien. Maar toch ook andere paarden bij waren waarvan we echt zeggen van goh, wat een mooie bijdrage aan de fokkerij. Dus we hopen dat er volgend jaar een andere opvolger is. In het verliezen wien de risico's op intilt, omdat er geen nieuwe hinders opgenomen worden in het hienstenstamboek. Maar een DNA-administratie kan elke fokker zien wat de gevolgen wezen kennen. Daar ben we heel blij mee en dat moeten we zorgvuldig broeken. Ja, net om hinders oud te wezen, maar juist om transparant te worden en de fokkers te laten zien van ja, als je mij die hingst of die merrie ontfokken binnen, ja, wat de consequenties daarvan. Daar gaat het om, zodat je het ras zo zuiver en zo mogelijk houdt.